Een lied, we wilden helemaal weg van het carnavalsgebeuren. We wilden echt een lied wat je overal kunt gebruiken. Dat kun je overal zingen. Je kunt het zelfs bij een uitvaart inzetten. Je kunt het bij een bruiloft inzetten. Dat zijn de twee tegenovergestelde. Maar ook bij alle verenigingsactiviteiten die er zijn. Zowel voor de KBO als voor de jeugd. En daarom hebben we ook het lied gemaakt, gezongen met leeftijden van 11 tot 81 jaar. Dus we hebben een heel gemaleerd gezelschap daarvoor genomen. Een stuk van Kerkkoor, een stuk van de KBO, een stuk van Jong Nederland, jeugdvereniging en alles ertussenin, ja. Shane, kun je even uitleggen hoe die video gemaakt is? Beeldt die iets speciaals uit? Ik heb hem helemaal nog niet gezien, maar kun je wat meer vertellen over de video? De video geeft de karakteristieke plekjes van Kesselijk weer. We hebben het opgenomen op de Mussenberg. We hebben het opgenomen in de Eikelepeel. We hebben het opgenomen op het Mariaplein, in het centrum van het dorp, bij Den Eikater. Eikaters, dat is ons logo voor de vastelavond, maar het is eigenlijk een algemeen gebruik dat Kesselijkenaren zijn Eikaters. En die punten zijn meegenomen in het lied, in de videoopname, plus een paar shots uit de studio bij Niels Koster toen we dat daar opgenomen hebben. Ja. En een paar dronebeelden van bovenaf. Het ziet er heel mooi uit. Ja, ik word er helemaal benieuwd van. Ik kan nog wel eventjes doorgaan met vragen stellen, maar ik heb nu eigenlijk zoiets, dan wil ik het ook zien. En als we het gezien hebben, dan komen we eventjes weer terug. Ik ga de regie vragen of ze eventjes de video in willen starten met de muziek. Buurt op Kesselijk niet toe. Tussen de Eikelepeel en de oevers van de Maas ligt ons dorpje klein en schoon. In dit stukje Limburgsland is gezelligheid de baas. Wat een